ga het met u hebben over een recentelijk initiatief, met name uitgaande van de Universiteit Hasselt, om een eerste masterclass te organiseren omtrent de Belgische wijnbouw in zaken duurzame innovatie. En dat zal doorgaan, meer specifiek, de tweede week van juli. Ja? Ik heb daar een beetje ook gekeken naar de timing van de wijnbouwers, omdat dat een periode zou kunnen zijn waarin dat zij wat minder werk hebben. En nu zeker met de vorst van de afgelopen dagen kunnen zij vanaf nu al beginnen met vakantie te gaan. Dus van 8 tot 12 juni. En dat zal niet alleen in Hasselt zijn, maar dat zal op diverse locaties zijn, zowel in Belgisch als Nederlands Limburg. Wat is het opzet van die masterclass? Wij gaan een stapje verder willen gaan kijken. En wij willen kijken naar innovatie en naar duurzaamheid. Wij gaan dus niet u vertellen als wijnbouwer of u nu die tros op horizontale manier in tweeën moet delen of op verticale manier. En of je die tros helemaal niet moet wegknippen. Dat gaan wij niet doen. Daarvoor zijn er andere opleidingen die vandaag ook aan bod komen. Maar ik ben van achtergrond een econoom, dat weet iedereen. En ik zeg altijd, in mijn portefeuille ben ik een econoom, ja? Maar in mijn hart ben ik een wijnbouwer, omdat ik al sinds 2002 ook met wijn bezig ben. Dus we gaan vooral in die masterclass proberen te kijken naar de toekomst. Waar willen wij naartoe? Ja? Wat zijn nieuwe technologieën? Ja? En wat heel belangrijk is, is ook dat wij op zoek zijn naar een netwerk van gelijkgestemde professionals. Vandaag is het zo dat het wijnbouwgebeuren nog altijd een zeer individualistisch gebeuren is. Ja? Een aantal mensen die daar een opportuniteit in zien, maar die vooral zich laten leiden door hun eigen imago, wat naar voren moet gebracht worden. Op die manier bouwt u geen sector. Ja? Ik ga u een voorbeeld geven. 20 jaar geleden gaf ik een les aan de Universiteit Gent voor de dierenartsen. Ja? En daar zat een groep van 50 dierenartsen, vooral gericht op kleinere huisdieren. En de meeste van hen hadden een eigen kabinetje ergens in hun garage of in een achterbouw en prutsten daar elke dag een beetje aan honden, katten, goudvissen, papegaaien en zo verder. Ja. En op een bepaald moment hadden ze dan toch het licht gezien en zeggen ze, we moeten wat opleiding gaan volgen. En dan heb ik hen gezegd, mensen, denk eraan, dieren worden mensen. Ja. 90% van wat er in de zaal zat, bekeek mij alsof ze in de apenkooi van de Zoo van Antwerpen zaten. Ja? Maar er waren er wel een aantal die het gesnapt hadden. Ja? En die gingen naar huis en die gingen praten met collega's. En die gingen niet langer alleen werken, nee, die gingen associaties aangaan. Ja? En die gingen geen dierenartspraktijken meer opstarten, maar die gingen dierenartsklinieken opstarten. Die gingen tweedehands apparatuur kopen in de humane wetenschappen, röntgenapparaten, dergelijke dingen meer. Die gingen operatiezalen inrichten in hun dierenklinieken. Die zijn verder gegaan. Die zijn voeding gaan ontwikkelen voor dieren. Hè. Vandaag dieetvoeding voor uw hond, enzovoort en zo verder. Dierencrematoria. Die zijn boutiques gaan oprichten met dierenkleding. En vandaag is dat een sector waar miljoenen in omgaan en die eigenlijk niet meer van de kaart weg te denken is. Vraag is, kunnen wij dat in de wijnbouw ook realiseren? En ik ben daarvan overtuigd dat wij dat ook kunnen realiseren. Ja? Ik ga eenzelfde straffe uitspraak doen als dat ik 20 jaar geleden gedaan heb bij de dierenartsen. Ja? Voorwaarde is natuurlijk dat we nog 20 jaar blijven leven. Hè, Karel, we zijn al wat ouder. Of we dat nog gaan meemaken. Maar over 20 jaar gaat u geen druiven meer telen om daar in hoofdzak wijn van te maken. Nee,
U gaat druiven telen vanuit andere redenen. Ik zeg maar iets. Ja? Wijngaarden als landschapselement. Ja? Wijngaarden als toeristische attractie, wat vandaag al volop bezig is. Maar we gaan ook druiven telen omwille van de ingrediënten voor farmaceutische producten te maken. Cosmetische producten. Ja? We gaan daar biochar van maken. Dat gaan bestemmingen zijn voor onze druiven. En ik ben er zeker van, vroeger dat we 20 jaar verder zijn, dat er nog veel andere, meer toepassingen zichtbaar worden. Dat is samenwerking en dat is innovatie. En dan kunnen we een sector maken. Zoals we vandaag bezig zijn, kunnen we dat niet. Ja? En in iedere presentatie die ik hier al gezien heb, komt het woord duurzaam naar voren. En de meesten zeggen, wat is nu duurzaam? Wat moet ik daarover denken? Ik ga u een voorbeeld geven van wat niet duurzaam is. Ja? Ik sla vanmorgen het Belang van Limburg open en daar staat een nieuw wijndomein op de kaart. 2,5 hectare gaan aangeplant worden op een plaats in Zuid-Limburg bij een mooie, hoe zal ik het zeggen, idyllische hoeve. En we gaan daar binnen de 5 jaar gaan we daar een top Chardonnay gaan produceren. Mensen, dat is niet duurzaam. Vanuit economisch standpunt zeg ik, die mensen die dat initiatief nemen, dat is cash burning. Ja? En wat is cash burning? Dat is heel eenvoudig gezegd, we starten als wijnmiljonair, we willen wijnmiljonair worden, maar hoe kunnen we dat? Dat is door te starten als wijnmiljardair. Daarom dat ik zeg, kijk, kom naar deze masterclass. Ja? En over 20 jaar zult u dan de resultaten daarvan zien. Ja? En dan zult u niet hoeven te zeggen, wir haben das nicht gewusst. Ik dank u voor uw toegespitste aandacht voor deze presentatie. Dank u.